Ik denk dat wij in België heel gezegend zijn dat wij zo super divers zijn. Als in, ik zat in de klas met een Turkse dame, Tsjetsjeense dame, verschillende nationaliteiten. En ik ben opgegroeid als een... Wij namen altijd iets van thuis mee onder de middag. Sarma, mijn Tsjetsjeense vriendin, had haar zaken mee. Zij leerde mij ook de eerste keer hoe dat ik mijn hoofd ook het beste moest aandoen. Dat is heel gek dat iemand bijvoorbeeld uit Afrika, Noord-Afrika, waaronder ik bijvoorbeeld, en mijn vriendin uit Tsjetsjenië konden converseren, onze culturen konden delen in één taal, zonder een tolk. Waar anders in de wereld maak jij zoiets mee? Dat is iets heel luxueus, want dat brengt zoveel kennis met zich mee en zoveel rijkdom met zich mee. Het feit dat mensen daarvan willen weglopen, ik kan daar alleen maar medelijden voor hebben. Ik vind dat echt oprecht heel zielig. Dat mensen zo kunnen Ja. denken. Is het toch leuk om af en toe een keer sarma te eten onder de middagpauze? Ja, zeker. Zeker. Sarma, zeker. Ja. Lahmacun. Ja. Lahmacun. Ja. Een ayranke. Ja. Ja.